Een smarrig wurkje van de morgen op het strand van Vlieland. Er is de walvisk die die onspeelde en bedobben waar weer opgroeven. Die blikken namelijk te gaan om een uniek en geef exemplaar van een bultreg. En die binnen er net in Nederland. Het kadaver wordt hielendal uit elkaar hellen om het skelet te conserveren. Werd het ernaar hinnegiet is nog net duidelijk, want meerdere partijen willen het graag gaan. Wat voor vis zien we hier achter ons? Ja, het is geen vis, het is een walvis en het is een echte bultrug. En dat is natuurlijk een uniek exemplaar. En dat hij hier op Vlieland is aangespoeld is natuurlijk buitengewoon bijzonder. Het is de vierde melding voor Nederland. Er is 1 nog levend zwemmend in de Noordzee gezien en er zijn er 3 aangespoeld nu. En dit exemplaar is gaaf en min of meer intact. Dus we zijn er eigenlijk dolgelukkig mee dat hij... het is vreselijk sneu dat hij dood is gegaan, maar het is wel een bijzondere stranding. De bultreg waar Ties die oorloeren naar de vingst wordt dagelijks bedobben in de duin. In opdracht van de burgemeester van Vlieland. Naar beoordeling troch een amateurbioloog. Net wetende hoe uniek het exemplaar is. Toen ik het hoorde gisteren, ik ben gelijk van heen gegaan. Ik trof dus net dat hij nog gaar was hier. Ze hadden dus eerst begraven op het strand. De burgemeester die had er ook niet zoveel ideeën over dat het nog heel bijzonder was. Hè. We waren er ook van overtuigd eerst door de bericht dat het een vinvis was. Gewoon een dwergvinvis. Dus nou ja, dat was een beslissing van hier. Maar de volgende dag bleek pas dat het een bultrug was. En toen pas werden we zenuwachtig, want de bultrug die stop je niet onder de grond. Die moet je onmiddellijk weer boven de grond halen, want dat is een collectiestuk voor Nederland. Dus toen zijn we in actie gekomen en we hebben gewoon gezegd, dat beest moet er weer uit. Dus met medewerking van de landmacht al hier is dat gelukkig weer goed gekomen. En nu gaat de preparateurs, Chris Walen, die gaat hem dus goed conserveren. Zodat we in ieder geval een skelet van een bultrug compleet in Nederland hebben. Natuurcentrum Ecomare hoopt dat de gemeente er een volgende keer een echte bioloog bij helpt. Van de morgen is het kadaver weer opgegroeven, door het natuurcentrum van Texel. De walvisk wordt hielendal uit elkaar hellen. Een smarrig putsie dat ik heel voorzichtig dienen we mat. We letten vooral op dat we alle botten gaan verzamelen. Want er zitten een paar essentiële botjes die je over het hoofd kunt zien. Dus daar zijn we heel erg alert op. En dus die moeten zeker mee, want anders heb je een incomplete skelet. En dat zijn rudimentaire botjes, zijn we altijd op zoek. Dat is een zwevend botje. Er is nog de ribben hangen er wat moeilijk in. Dus je moet vreselijk opletten dat je niks weggooit. Het skelet wordt in Ecomare weer hielendal in elkaar zetten. Het is nog net duidelijk waar het uitstald worden zal. Een tijdelijk plakje op het eiland wordt ik net uitsletten. Waar het vlees in de giet is al wel duidelijk. Het vlees dat wordt hier nou ja, dat kunnen we beter niet zeggen, want dat mag eigenlijk niet officieel. Hè? Dat wordt dan begraven hier. Dat mag eigenlijk niet. Volgens de wetten niet, maar ik vind het een beetje onzin. Want er spoelen natuurlijk aan het strand ook allerlei dingen aan vogels en zoogdieren. Hè? Dus... Je wilt zelf ook een klein stukje laten afsnijden, zeg ik. Nou, kijk, ik vind het wel mooi als een stukje dan op formaline of andere vloeistof te zetten als herinnering. Hè?